Rijka, daar. Vrouwtje had gezegd dat je daar moest nadenken. Ja, lieve vrienden, ik zit bij de koekenpan. Lekker gebakken eitje. Een hele goede middag, lieve vrienden. En welkom bij weer een nieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. En het is al goed begonnen, mijn neus. Hè? Jij. We zijn al weg geweest. Hè? Ja, we hebben gelopen. Hè? Ja. Marijke die is zo stout buiten geweest. En overal maar naar blaffen. Wat ze ook ziet voor een hond, maakt niet uit. Ze moet er naar blaffen toe. En trekken als een tierenlier. En Elwin. Dat is een goede oude zak zelf. Ja. Dat is zo'n lief meisje. Hè? Ja. Maar Rijka daarentegen, nou, ik weet niet wat die momenteel heeft. De harde wind over dat het de pubertijd van er is. Ik weet het niet, maar ze moet naar iedere hond blaffen. Hè? En er wonen hier ook in de wijk honden. Nou, dat zijn geen lekkertjes, zal ik je vertellen. Dat zijn geen lekkere honden, nee. Die mensen die met die honden uitgaan, die hebben ze dan ook wel vast, want anders is niet vertrouwd met die. Maar Rijka, nou ja, die gaat toch tekeer tegen die dieren. Alsof die dieren er wat aan kunnen doen, dat het geen lekkere hondjes zijn. Nee, dat ligt aan de baas en ja, de opvoeding. Ja, vind ik hoor, hoe jij je dier opvoedt. Ja, dat straalt een hond uit, vind ik. Ja, en die man ook hoor, een los gezicht en net of hij een kapitein van het leger is, weet je wel, dat drillgedrag. Dat, ja. Ja, en dan had ik Rijka straf gegeven, wat moest Rijka? Hé, hey, Rijka! Rijka! Daar! Vrouwtje had gezegd dat je daar moest nadenken. En dan moet je er niet af. Nee, vind ik niet lief. Je bent een klein stout meisje. Ja? Is niet lief. En daar hebben we meneertje Kandalf. Ja, en ik heb een touwtje aan mijn stoel. Omdat mijn afstandsbediening eraf was gevallen. Hier. Ja, die heb ik vastgelijmd. Enkel niet met de fatsoenlijke lijm die je normaal voor gebruikt, zoals secondenlijm. Nee, met biesgoedkit heb ik het nou maar gedaan. Want ik had geen andere lijm meer. Ja. Dan schiet het niet op. Dus ik denk, ik bind het maar met een touwtje even erbij vast. Dan blijft dat tenminste goed zitten, mag ik hopen. Nou, zo te voelen zit het aardig vast. Het touwtje kan er straks weer af. Ga ik ook straks wel doen. Maar ik ga eerst een bakje koffie doen en een broodje doen. Astrid die komt natuurlijk straks weer. Dus daar wachten we ook op. Ik ga met het raam beginnen. Maar eerst koffie en een broodje. En kan wel eten geven. Die moet eten. De honden hebben eten. Ja, moet ook weer gevuld worden. Zowat. Maar dat komt wel goed. Ja, er zit nog in. Ze veranderen nog niet. Water hebben ze ook genoeg. Dus ja. Komt allemaal goed. Elwin die staat te snuffelen bij mijn dierbare hoekje. Ik denk dat ik ja, de lijstjes laat ik natuurlijk hangen, maar het kastje verplaatsen naar die kant toe. Ja. Dat ik daar meer ruimte krijg vanwege de honden. Ja toch? Ja. We zullen het beleven, ik weet het nog niet zeker of het lukken wil. Maar dan moet ik eerst ook de stal opgeruimd hebben. Nou, ik weet niet of ik daar aan toe kom vandaag. In ieder geval, het raam gaat er aan geloven. Die haal ik leeg. Lekker even lappen schoonmaken. En als we geen regen krijgen, kan ik het van buiten ook even zien dat het schoon komt. En dan zien we het weer. Ja, toch? Nou, zo zeg ik, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Doe het met een lach. Wees zelf het zonnetje in huis, want het is hier in ieder geval grijs, grauw en donker. Ja. Dus ik zeg, geniet. Ja, moet je toch zelf doen allemaal.
ik zou zeggen, tot straks maar weer. Ja, lieve vrienden, ik zit bij de koekenpan. Lekker gebakken eitje. Broodje, daar komt het lekker op. Ik heb vandaag heel wat gedaan. Maar eigenlijk ook weer niks. Ja, heel veel kerstspul opgeruimd, maar het raam is nog steeds niet helemaal leeg. Ik hoop dat jullie dat zo kunnen zien. De vensterbank is wel leeg. De tafel die is al aardig leeg op de kerstkleedjes na en deze kaars na. Op de televisie is het een en ander al weg. De engel is al weg. En ja, ik zou een vlog in elkaar zetten en toen kreeg ik een update bij mijn videopad. Kan ik zelf niet. Moet wachten op Broderick. Ja. Dus ja, of dat vandaag klaar komt, weet ik niet. En nou ja, er zijn al één krat en een dosis naar boven. Twee kratten die vol zijn, die staan al in de hal, die kunnen naar boven. Er is er hier al eentje, die is zo goed als vol, maar er kunnen nog wat kleine dingetjes bij. Dus ja, opruimen heen, hè? Hier is het ook allemaal dat weg, behalve dat nog niet. Maar wat op de vensterbank stond, is allemaal weg. Behalve dat. Ja, en de klokkenboel, alles wat omhoog hangt, dat moet nog, ja. Nou ja, het zijn meerdere dagen, hè? Ja toch? Ik ga nou dus wel lekker een hapje eten. En ik wens jullie een hele fijne, liefdevolle avond toe. Ik ben ook al met de hondjes uit geweest, ook dat al. Ja, heel veel gedaan. Dus ik, en Sandra is al geweest, die zou normaal morgen komen, maar die komt morgen niet vanwege de vergadering, dus... Die is dus ook al geweest. Dus ja, kunnen we morgen verder. En ik moet ook nog boodschappen doen. Mijn brood is bijna op. Dit is het laatste. Dus ja. Maar dat komt wel allemaal goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, een hele fijne, liefdevolle avond. Geniet ervan. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Tot dan. Doei.